Ben jij ook zo'n cursist die graag zoveel mogelijk wil leren, zo vaak mogelijk door de lesstof wil en daarbij herhaling helpt? Nou, zo ook bij Sandra, een nieuwe cursist van de vakopleiding. Zij mailde mij: Wendy, heb jij tips? Hoe volg ik de opleiding het beste? Want ik wil eigenlijk een module kijken en dan door naar de volgende, maar ook nog een keer terug naar die eerste module. Maar ik durf niet, want ik weet niet of het kan. Ja hoor, dat kan. Natuurlijk is het beste om de vakopleiding te volgen in de volgorde van de opleiding. Module 1, 2, 3, 4, 5 en 6. Maar je kunt terug zoveel je wilt. Dus wil je nog een keer terugluisteren? Dat kan gewoon. Dus ook voor de mensen die van herhaling houden, kies voor de vakopleiding.